Beminde broeders en broedsters. Ons Helge, die lezen duk daarboven tegen de stieper, ons rotse kranten. Wat een blaar, zo de mieper. Neem dagblad, tante Betje, als een bidprintje kan die liegen. Geen wonder dat ze wel eens rode cup mot krijgen. Dan hebben Grens en Maas en de E3 en weet ik wat allemaal niet. Hey, koning, keizer, admiraal, Peen en Maas gebruiken we allemaal. Savastement, kijk, zo'n praat, dat moeten we wel krijgen. Als je ons rotse politiek wilt verzwiegen. Maar ja, ik zit nou zelf in een fractie. Daarom dat ik duk in een taxi. Ook mij in een zak zie. Maar ook niet aan schak zie. Want als ik Olivak zie en duk de kale kak zie en Piet thuis in een lak zie of scheffers op het dak zie, dan lach ik als ik cognac zie. Circus Mux in een volle bak zie. Of Prins Joos in zijn mooie frak zie. Of mijn dienstmaagd als naks zie. Want dan kom ik in actie. Dan bel ik straks in een taxi. Ja, niet omdat ik zo zwak zie. Maar dat ik ook niet gemak zie. Als ik dan weer thuis mijn kale brak zie en mijn kinderen aan de knaak zie, dan denk ik goedskiks of kortskiks, maar politiek dat is ook duk zo moeilijk vol niks. Als een Bacchus, hebben we dan een gans jaar lang daarboven tussen die stangen laten hangen. Trouwens, het leven is nog lang niet zo rot, zolang je nog maar kunt schudden met een god. Ja, dat zie je niet de keer ik niet duk hoor. Dan moet er dukker komen. Sint Joris, dat was nog de Prinsenproclamatie geweest. Gezellig en gedegen. Iedereen was er. De woord van 11, alle 9. Wel 9, dat is ook een beetje overdreven. En de oude Prinsencompagnie, van de 38 waren er 4 dikke, een dikke 4 mee. Maar goed, dat was de kerkmeester van de grote kerk er was, Prins Joos II. Zo kusten we dan avond tenminste nog Joos Sintini willen koeien. Ja, met de lieve deugd, wat een zeur.
Je moet nu schelden over zwarte jeugd. Smoltraan. Sint Anna, die schuipt nog wel eens naar Bruin Café, het Upke. Met ma voor Gerritje. En zijn broer, Pupke. Er ligt nog echte zand op de vloer, dat is rot. Dan moeten de vuurtwegen als je naar buiten gaat. Nee, jij was met die volley van Dijsbeek. Als je die zult kussen, stiekem iedere nek, krijg je tenminste nog de vraag aangemeten. Anders nog eens. Anders niks vergeten. Franciscus, op zichzelf toch al een behuurlijke naalde, daar staat er al jaren met allemaal ons kindje te halen. Wat dan nog? Krijg je het eindjes, Jan? Dan gaan we nog verhagen dan. En dan heb ik tenminste nog reclame. Wat kan hem dat verwerken? Hij schreef gewoon op zijn deur trekken. Zo had Jan Ruiter, die het ook steeds als standaards wil proberen. Hoewel, dat jong vroeger toch wijs goed kost leren. Hij gaat veel in geesteren golven, dat is goed voor zijn lief. En dan roept hij tegen ieder hool, iets weer open alstublieft. En zo zie je maar weer, het leven is nog niet zo rot, zolang je nog maar kunt. Schudden we ervoor. Beminde zieligen. Sint Oda, ons mooie, rode lellebel, die ment het zien met de tier wel. Bezuinige dames, op de pil kunnen nog heel wat bezuinigen. Als je ze niet meer iedere keer, maar nog maar eens per avond vat. Hoe kan het zien een drankomzet verdubbelen kunnen zeuien? Als je de glaas maar eens er bovenaan vol deugt. En de vraag of Katwaar nou echt zo'n druigen is, als we vorig jaar hebben gezien, daar hebben we natuurlijk even met Frans van den Heuvel overleefd. Volgens Frans zul je hem niks verrassen als de mens nog stuurt als hij gaat sassen. Antonius met zijn verrekenskoppen.
geklooi. Je ziet hier die Inoans op zijn kooi. We hebben hem sick van poes, denk ik. Nergens te vinden was bij het stedenspel. Hij er een sick van. Of betalen ze te dik, man? Nee, sick het zelf gezegd, zeg. Waar een wil is, daar ben ik weg. Hadden trouwens de plaarzek door het beeld zien gaan. Te maf. Wat gingen die mooi af? Of met zijn geheugen, als het leger in september, dan wil Kerstmis toch in december. Haha, met Sint-Jozef. En als de zon schijnt in mei, dan is april voorbij. En we er snel weer negerij. Op de smacht, daar kwam Jozef tenminste met aangedragen. Daar staat een spreukenbord voor de blaag. Vaart minderen, spaart kinderen. Maar in plaats van dat soort spreuken, moeten de mensen daar maar eens wat minder... En vriend, zo ziet het maar weer, het leven is nog niet zo rot. Zolang je nog maar kunt schudden met een rot. Sinterklaas, ja dat was de keus. Sinterklaas, die voelt zich impotent. Ja, en dat is niet mis. Vraagt John Slerre of dat Hugger als manager bij de rank is. Bestaat een verschil tussen mannenkoerleeën en normale venrooiers? Vraagt Theo van Diek. Theo. Mannenkoerleeën en normale venrooiers die zien niet gelijk. Want terwijl het mannenkoer voor het zingen de kerk in gaat, gaan normale venrooiers dus niet meer naar de kerk. De vraag van Jan Stoffers, dat is er nu ook kennen. Of wij het verschil tussen een naaimachine en een niet-machine kennen. Jan. Een naaimachine naait. En een niet-machine, dat niet. En Hubertus, die vraagt zich af waarom vorst Geert uitscheiden. Schee. Schooi. Ook u. Misschien miste niet ietsie, pietsie, zien mitsie. Of je nou niet meer naar Circus mag komen. Ja zeker. Anders mist zien mitsie, mist hij ietsie, pietsie. Ook Sint-Petrus, dan hij nog wat nees opgevangen. Dan gaat hem de kerstmeihors als slaap hangen. Help me nou een eindje. Ik wil ook niet met voor een heilige. Waarom hebben hoerige vastenavonds hieren zo'n schone kiepsjes op de kop? Met van die mooie blinkende drukjes en krelletjes erop. Vraagt mevrouw B. Kwats. Nou mevrouw, je ziet wel eens zo'n smaal petje. Een smaal petje.
Dat is dan naast je bed. Want zo'n bed, die wordt pas opgezet als je geen heur meer hebt. Want zo'n gewet op hersens wordt een heur gezet. Ze moeten af in bed, anders wordt het treintje vet. En dan kun je politiejet, die erop let. En voordat je het weet, zitten op een flat. Voor Jackie met, red ik het tet, zo is het maar net. Als je dan maar weet. En zo zeggen, het leven is nog niet zo rot, zolang je nog maar kunt schudden met een rot. Komen wij tot slot van een ceremonie aan ons rotse problemenlitanie. En omdat in Rooi een vroedvrouw wiet weg het bijste verlossen kan, vragen we daarom allemaal samen, verlos ons, Sjan. Van computers en hardware, verlos ons, Sjan. Hoef jullie niet meer te doen. Oh nee. Van computers en hardware, verlos ons, Sjan. Van software en kooiware, verlos ons, Sjan. Van fracties die overal op liggen, verlos ons, Sjan. Van een wethouder, die je niet tegen de heur in kunt strikken, verlos ons, Sjan. Van bouwplannen tegen elke prijs, verlos ons, Sjan. Van de slijpers van Parijs, verlos ons, Sjan. Van striptease-kaartjes voor in de bus, verlos ons, Sjan. Van muggen, hoewel dat beter als niet muggen is, verlos ons, Sjan. Van rotse puzzels met veel te veel lucht, verlos ons, Sjan. En van een vliegveld dat niet wakker worden mocht. En Pieters maakt ze lekker bloed. Niks een geven, schijf van afstand door met u. Een te leggen, en als meer een nog het niet meer doet, dan komen we er wel goed. Voorwaar, het is alle morgen klaar, en dat is het maar. En zing is bij die
wel verzakt. Dat is nog jammer, de last wordt niet meer opgemaakt. Het kost nog stommer, zie Maxi kaartjes opgeraakt. Kel en kommer, gaan drempels in het moedste weg, dan niet tot meer respect. Voor haar, het is al een morgen per maand. Dat woordenblok de juni het, dat is te begrijpen, het CDA kunt opgezet, hij zal een kniepen, drie gatjes kost de prinsenplak voor al de viepen, steek alles aan de festiviteit, is dat een goede les, voorwaar, het is alle morgen klaar, Ik heb het van boven de stad de bier gedaan, boven de zolder. En ik heb die afgevraagd, ik zou je een heilige Franciscus willen vragen, ik weet niet of het ambtsgeheim is, waarom je al die melk hebt gelaten. Dat is het geheim van de vakman, zei hij. Of een kindje in het boek, alleen dan. We zullen maar gebeuren, maar ik weet wel wat het zit, ik heb het gezien. Peerhuizen, daar waren de Amerikanen, of daar waren de Helgen. Ik ga het nou hier tussen de geen kwartier. Je hebt het gezien, die sterren en strepen. Het was net de Amerikaanse vlag, vond ik. Stars and Stripes. De Amerikaanse, de heilige op zijn Amerikaans. Kijk maar hier gestudeerd met dat kwartier. Wat wij wel hebben in een circus gemaakt dit jaar, nee. Dat hebben we nog nooit metgemaakt. We hebben pierhazinnigers. Dit jaar hebben we in de grote kerk misdienaars, maar hier in Circus Mak hebben we misdienarinnekes. En voor al dat stand wil ik vader Bakkers, dat ik een bierpot bezig heb, nog geen kraan in zet. Dan is hij helemaal kwijt. Wil ik hem dan voor de pierhaasplak overhandigen. Het was bijzonder mooi, al zit ook in de stof. Applaus voor de Amerikaanse helgen.